Op sneu 20 januari ziet het WTC Expo in Ljouwert vol met Frieske hinderleervouwers. De Friese hienstekeuring vond plak dat hienstehouderij familie Bosma met 3 Friese kinders om ideeën. Zo'n maart 2024 staat Tjebbe 400 op locatie bij de Bosma's en daar binnen ze maar al te wie is mij. Tjebbe die is een hienst van 12 jaar oud. Hij hem heel best presenteerd. Hij was zuiver iets te fris, maar hij had er hele mooie momenten bij. Hij had een hele mooie vijfde plak. Er staan bepaalde kampioenen onder hem, dus wij konden net kleien. Ja, dat is toch de dag van de presentatie. Vanuit vroeger uit zei hij dat dit is hard en voor ons. Mensen die joggen de hiensten, die weten van de vakkerij vooruit te gaan. Wat ze mee vakken willen, wat ze heen willen. Nou ja, en dit is toch het moment waar ze dan de keuze maken kennen. Ja, dan zijn hienst trouw een touwtje aan mij en dit let dit dan als in. Het van de weekend dan toch dat evenement aan mij maken. Volgend werk en dan toch zou wij presenteren. En de eerkens komen verroer, hij gaat willen en dat staat erbij. Zijn keuringsdag is voor de hienstenhouders stiergewichtig. Ze krijgen de fokkers een goed beeld van de hiensten en ze ook van Tjebbe. We gaan nu een hele prutte positieve reacties op Tjebbe krijgen. Meestal zeggen van, god, wat stier die hienst er mooi voor, wat tot die hienst er past voor. Kunnen we daar mee vakken, kunnen we daar een valtje van krijgen. Ja, en Jeppe, wie de kampioen, ben je daar mee eens? Ja, monsterhienst. Piekenvel. Als je de hienst erin showen, dat is gewoon een hele aparte. Ik zeg altijd, we gaan nooit geen concurrenten. Wij nemen het gewoon collega's. Dus in jaar maar een jaar om er aan te hinderen dat we een succes wensen en we aan te feliciteren. De hele rij terug waren er in de skeurt, maar er binnen een tal dingen dat de karmasters extra op letten. Ja, de stap, de draf en de uitstraling van de hienst. Ja. Ja, dat is de kwaliteit beenwerk. Wij hopen dat ze het weer alle macht naar meenemen en dat is echt het karakter. Het familiebedrijf had 4 goed dekhiensten op stal staan, maar had Bosma zelfs ook een favoriet? Eigenlijk eerlijk zijn, mijn grote favoriet, die eerder jammer genoeg net meer. Die is verleden hier overleden, 24 jaar, dat bij ons aan. Ze nam het ook wel een beetje de koning van de hienstekeuring. Hij was jammer genoeg nooit geen kampioen. Maar altijd krijgt op het rondje. Voor het Bosma jaren de hiensten heel door bij haar familie, dus samen voort, dat kennen ze net. Hij mij zeker blijven. Om ons hoeft er nooit bij voor. Om ons mij er je degen. Dus dan ben we hoop ik nog 10, 12, 14 jaar verder.